Ano 2013, ano de paz. Ano com diferente série de predicações. Die het reino de oscuridad. Van het koninkrijk van de duisternis. Naar het reino de luz. Naar het koninkrijk van het licht. We pakken die parte, die curva de Cristo. We spreken over de deel van het lichaam van Jezus. Fase de desarrollo personal. De fase van de persoonlijke ontwikkeling. Com diferente predicador. Ik ben Roald Martinez. Sabe quem o mandaram. Weet wie jou gestuurd heeft. Ik ben de pastoraal docente. Ik ben pastoraal docente. Com predicador não de afo. En profetizar. Maar de profetie, Então, como eu declarar a verdade de Deus. dat is vaak het verklaren van de waarheid van God. Insomma, giusto pare che per l'Iglesia che camminata un nuovo differente. God gaat deze gemeente in een nieuwe pad zetten, in een nieuwe weg. It keeps them from receiving all that God has for them. En het weerhoudt ze om te krijgen alles wat ze moeten Exactly krijgen. that is what the devil wants. En dat is hetgene wat de duivel... Ano de agradecimento. Fire fall, come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall, come shake the ground with the sound of revival. 10 anos de Team Ministries. En mis caídas las usé para subir de nivel. ¿Quién lo iba a decir que aquí estaría? Pero ya lo ves. Ahora me toca a mí cantar victoria. Dios ha sido fiel. Ano com baile. Ano com bautismo. Ano de alabanza. Hey, esa guitarra, vamos a sonar. Ano tem Team Ministries. Psst. No olvides de like nuestro Facebook, visitar nuestro website y abonar a nuestro canal de YouTube. Un próspero año nuevo.